kansen zijn voorbij gegaan. Nu ben ik schrijvend aan, freestylen doe ik niet, want dat betaalt niet. En ben alleen op vies verliefd. Nu pak ik om in show money, maar was vroeger diep. Vroeger keek je weg, dus zie je mij, nu groet me niet. Hey, rappers sneak dissen mij en shit. Hou die shit thuis, broodje. Hey. Klerenkast open, twijfel of ik Gucci of Lacoste pak. Ik kan hem klippen in een Gucci of Lacoste pak. Want ik ben boefgat, die jongen waar ze over praten. Zo high, maar ik doe geen telefoonreclames. Je maakt gewoon reclame. Ik heb flows voor haters, mij zeeziek. Holland mij heb ik het overvaren. SO-berries die blokken laten overvaren. 3 shows op een avond, mij zie je voor showtjes haasten. Heb het over dat ik niks overlaat. En draait het om money, weet ik niks overlaat. Jij bent boos op je pa, dat je moet lopen op straat. Maar word nou eens een man en wees gewoon op je saaf. Rappers uit mijn stad claimen nu te zitten op dood. Maar toch leende je mijn kleren al, had je een show? Wallah, moet ik nog zweren man, ik zweer ze zijn pro, boeit me niet. Boys hier met dikke riemen, maar we roeien niet. Kijk, vizier, a.k.a. sous-vizier. Elke maand vakantie man, ik stuur je wel een souvenir. Maar ben ik skeer, kom ik terug en dan naar souvenir. Velen die me volgen, maar weten mijn route niet. Waarom moet je zo doen? Geld maakt een hoop goed, bitch maakt mijn hoofd moe. We rennen voor de scout toe. Jij moet je osso uit, heb nergens toe go to. Hier gaan ze je osso in, voor je go to. Als ik ben, als jij is vist, hoe lang ik kapper stalk. Je bent niet stoer omdat je vader staat op dappermarkt. Nu pak ik wit geld, vroeger vaak naar zwarte markt. EP Platinum en rappers kregen hartinfarct. Pleegde oefens vroeger, niet bepaald een voorbeeld. Politie kwam in de zaak en ze vroegen voorbeeld. Vaak rechtbank, niet alles daar liep formeel. Soms haship met Sosa, formeels. Keer maar je oordeelt de game waar ik voor speel. En ik ben de aanvoerder, gun en kijk me gaan broeder. Betaalde alles af, want ik haat broeders. Toen ik gevangen zat, waren maar een paar broeders die klaar zaten in die moeilijke tijd. En die brachten mij dan assie met wat vloeitjes erbij. Maar nu doe ik het goed en is mijn moeder ook blij. Ik zeg die kids gaan naar school, je moet niet doen net als mij, want ik ben verpest maar die. Hey, het is gewoon boef. Sowieso moet ik een dikke SO doen aan Koever. Die man is nog steeds binnen. Officier doet moeilijk, fuck zijn moer. Hey. Sowieso SO naar die trainers in de bank ook al, Hey. Luister, kijk, ik ben nog steeds op pad, ik moet eerst iets wegen, wacht. Maar heb geen auto op weg, broer, ik rijd de hele nacht. Ik heb geen eens gechapt, nee, ik heb geen brede lach. Ik kan niet vechten, kan hoe zorgde dat die brede lag. Op het asfalt rook Schwen en dan valt as. SOS go, maar ik heb nooit echt van de klas. Nu heb ik wit geld, natuurlijk komt dat van pas. Ik heb een plak hash, waarom dus dan plak hash? Wij deden dingen, hebben dat er hier gedate wordt. Je chick die me voor een halfpijp skateboard. Van ver gekomen, maar die hard work base off. Kama Sutra met mijn vrouwtje, last van mijn base off. Van mijn lees, jij kan zeggen dat ik lieg, maar ik was altijd al een dief. Kan het vragen aan de streets, laat de dingen op de pies. Geen voor werk op pad, dus die keer dat ik sliep, had de blauw me verrast. Ik kan niet leven als een bouwvakker elke dag, maar ken een chick in de bouwvakker elke dag. Ik ken ook drerries die stoer doen, terwijl ze geen moer doen. Ik noem ze woeshoes als ze niks voor vloes doen. Doe nou rustig, waarom moet je vroes doen? We roken heerschappie, wat moet ik met koes doen? Ik ben een boef nu en ik was een boef toen. In de baai is druk je rood, buiten beter push groen. Popo pakt me niet, vooral door mijn stamina. Mijn strijders uit Noord-Afrika, op groenten net als paprika. Ik zat achter tralies, ja, maar nu heb ik bar zat. Ik was op die grind als ik met bekkies in die bar zat. Controle en ik geef gas, weg van die bullies man. Ik ben van de straat, jij van de kaart, maar die Koerdistan. En jij bent boos, want je zus loopt in mijn hoodie man. Jouw bitches die doen kattig man. Jij doet als een pussy man en ik ben in die Louis trans. Ik wil alleen maar blokken zien. Jouw salaris is wat ik met mijn vlog verdien. Je kan me haten, zo van boef is niet meer straat en zo. Maar ondertussen vouw ik paper, ja gapie, we maken dough. En dat had ik mama beloofd. Zij heeft mij geperst, dus wat heb ik aan de straat? Want hij heeft mij verpest, ik kan niet werken voor een baas. Nee broer, ik ben niet gek, ik ben op stacks, ben op stacks, ben op stacks, ben op stacks, motherfucker. Wij zijn echt op euro's, schat. Jullie deze drerries, wij zijn echt op euro's. Hey, sowieso SO naar Haroun B voor deze volgende beat. Jullie weten wat met Lau is gebeurd, toch? 072, 072. Doe een SO naar de streets, de rest dat boeit mij niet. Hey. Op een dag kom ik daar waar ik had willen zijn. Hoef geen Willemijn, bitches willen mijn geld. Want ik eet, het is dinnertime. Jij hebt kinderrijms, ik ben in de wijk. Elke dag vrije dag, dus dan vrij ik. Weet niet of het wijs is, maar die wijk vernij ik. Of achtervolgt de politie met hun zwaai licht. Maar groet je mij, misschien dat je naar die zwaai ligt. Kan niet groeten, kan niet lachen met die misgunners. Het liep niet, ik vroeg Jopie fix runners. Want voor die tip kwamen wij in actie. Ja, maar Jopie reed roekeloos, maakte een lactie. Nu gaat het goed, maar het kan beter gaan. Maak de scene koud, kijk die hater aan. Volk
zijn dat ik in lig en je aantem. Als je zag, maar ze weten dat ik hard ben. Veel liefde wanneer ik in je stad ben. Boef. Hey Rotjoch man, gaan we nog eentje doen? Let's go man, Ja, laten we toch? gewoon doen man. Ha, zijn gewoon warm man. Hey. Boef. Mijn allergrootste klapper, ik was 19. Was met Evelien, ze dronk Evelien. Steun Pilar, niet erg als je Evelien. En Boef die heeft honger, dus ik eet te zien. Niet gieren voor die brood, nee we sneden die. Stel de jongen ondanks jij mijn famous ziet. En je bitch vroeg mijn nummer, maar ik weet hem niet. En er was geen weg, dus hij made the dream. Hongerig, elke dag wel een shistu. Ik lig laag net je IQ. Je was aan vroeger, zeg me wie nu, zeg me wie nu, zeg me wie nu. In de studio met hoeren, maar geen bordeel. Eet je niet, kan het zijn dat ik mijn bord deel. Ben je echt daar? Nee, grap, je hoort veel. Rennen voor politie, ja ik sport veel. Sta niet in de mix, cocktail. Trains maar goedkoop, maar mijn klok veel. Kom voor jouw deel, broer, ook voor ons deel. Ben met Rasti, is het geen lonsdeel. Bang! Hey.